tegen. Je is toch schattig. Weet je niet. Pure schattigheid. Staat elke dag mee op. Voor mij zo dus. Ik vind het wel super schattig eigenlijk. Hoe ze er ligt. Ja, het complimentje zijn voor jou. Zo. Ik heb hier dus mijn favoriete bezigheid gedaan. Kijk, dat is hem. Mijn aardappeltjes met namelijk broccoli. Voor Enzo gemaakt eigenlijk. Dus, en ik denk wel dat hij dat graag eet. Dat hij dat toch wel leuk vindt. Hij was naar Kadri aan het luisteren. En het land van de regenboog. Dat vindt hij echt wel een mooi liedje. Dat luisterde hij al van toen hij 3 maanden was. Dat liedje. Dus daar houdt hij wel heel veel van eigenlijk. En dat is eigenlijk wel leuk om dat te zien. Straks is er ook nog kiwis. Die zijn mama heeft meegebracht. Rijpe kiwis. Dat zijn ze, de kiwis. De ene is al een beetje opgebarst. De kiwis. Maar Enzo moet eerst nog in bad. Dus dan gaan we ze ook doen. Enzo in bad steken. Ik hoop als je mama naar de winkel wilt gaan. Zo niet. Dan ga ik naar de winkel. Maar het is moeilijk om Enzo mee te nemen. Het probleem is eigenlijk een beetje zo. Enzo de ongeluk gehad met zijn pamper. De tegenwoordig. Ik weet niet wat dat is met die pampers. Altijd wordt hij nat. Maar nu had hij geen reservekleren. Hij heeft wel een pyjama aan te doen en zo. Maar dat is echt zijn pyjama. En ja, zijn pietending ga ik nu niet naar buiten mee. Want al die mensen gaan kijken van... een pietenkostuum. Met een pietenkostuum aan. Snap je? Dus daarmee dat ik dat niet wil riskeren. Dus dat is gedaan. Op die manier. Ik heb nu ook een reservebeker. Maar wij gaan sowieso nog een beker kopen. Want die was gisteren ook helemaal kapot. Het gaat over deze beker. Die doet het niet. Misschien is het dus... ga ik een nieuwe kopen voor Enzo. En binnenkort ga ik ook eens kijken voor iets... leuk zijn. Ja, hè. Hij zegt, ik kan maar echt afronden. Ik moet luisteren naar Kadri. Wil je luisteren naar Kadri? Hij houdt van het touwtje, dat is het probleem. Misschien mag hij er in het echte eraan zien, dan gaan we scheef zien. Dus binnenkort misschien, als hij wat groter is, hoop ik dat hij in beeld mag. Dat je hem toch eens kunt zien als je gemak komt te filmen. Dat zou wel leuk zijn, hè? Dat kleine jongen. Wel, dat vind ik nu eens de schoenen, wil ik zeggen. Hij is groter dan ik had gedacht. Ze is gewoon natuurlijk. Ik ben hier trouwens aan het wandelen. En zo, we gaan richting zijn huis. Dus. En toen zagen wij die mooie wolk. Ik dacht, dat is best mooi. Ik heb me al vaak de schrik aangejaagd, maar nu was het toch wel erger. Dat hij echt de schrik aanjaagt. Nu was het echt... Hij wordt helemaal blauw, dat weet ik, dat doet hij vaker. Maar hij bleef er precies in. Dat is niet normaal. Het was echt de schrik aanjaagd. Ik moet blazen en blazen. Uiteindelijk mijn natte was en over zijn heel gezicht moeten gaan om hem door te krijgen. Dus ja. Dat zou ik wel eens vermelden. Ik vond het wel als angstigjagend. Vond ik dat wel. Is het een kip of een haan? Dus dat vond ik niet zo leuk. Maar voor de rest ging het eigenlijk nog maar redelijk goed. Maar ik had er wel wat schrik van wat er gebeurde. Want kijk eens op de kiekjes. Zie je? De kiekjes. Dus ja, dat was wel even schrikken. En nu gaan we verder wandelen tot we bij hem thuis zijn. Als we bij hem thuis zijn, dan... ja, hopelijk zijn we op tijd voor de schommel aan te pakken die hij krijgt. Dus we gaan kijken. En ze nam zelf de camera om zijn nieuwe schoenen te laten zien. Dat zijn zijn schoentjes. Ik heb ze niet gekocht hoor, ze lagen hier al. Maar Enzo vindt ze mooi, hè. De schoentjes, ja. Nou, hij pakte zelf de camera om te laten zien van, dat zijn ze. Prachtig toch, hè? De schoentjes, vind je niet? Ik ben nu bij hem buiten. Ik ben aan het fietsen.
mijn eerste fietsje. Dus ik moet zelfs wat draaien en doen. Ik heb dat allemaal wel met de kleine kindjes. Het is wel leuk. Eigenlijk. Om dit te doen. We zijn al ver. Welke richting dat hij komt, dat weet ik niet. Kijk, die mevrouw doet ook een fiets. Die heeft een grote mensenfiets. Zo niet. Zo. Ja, wat verder. Ze zitten hier namelijk op. En ik zit, ik heb hem wel vast natuurlijk. Elke verduidelijking en daar hebben we nog speeltuigen en daar zit een fietsje. Het is hier wel mooi en daar schijnt de zon door. Het is wel een heel mooi ding, hè? Voor kindjes. Dus, wauw. Het is niet dat je in de buurt had. Ik moet nog vast eens terug naar waar rondwandelen. Kijk, er zijn nu weer een ander ding. Zo is het beter. Het is wel mooi. Daar loopt ook nog een beekje. Daar zitten we dan. Het is hier wel mooi. We gaan nu richting huiswaarts terug, want we weten natuurlijk niet wanneer dat de ouders terugkomen en zo, dus ja, hè. Dat weten we niet, dus we gaan kijken wat we kunnen doen. Dus de ouders, want als de ouders nog rusten, dan willen we ook niet meemaken. Daar, dus daarmee gaan we terug. Dus dat we daar wel door kunnen om terug te gaan. Ik zeg, het is de eerste keer dat je komt, dus ben je nog nooit geweest eigenlijk en zo. Dus gewoon, ik dacht, we zien dat fiets gestaan, ik wil wandelen. En ja, dat doen wij nu eigenlijk, wandelen. Het is niet zo stevig dat het bestaat, maar het gaat wel eigenlijk, het gaat wel. Ik zou het wel aanraden om te doen als je in een huis met je kind, maar ik zou toch deze zou ik toch wel eerder nu kopen. Ja, we moeten even de berg op en dan ik extra bijsturen. Ja. En hier is ook die beek die loopt, wat ik zeg. En je ziet hier, er staat ook water in trouwens. Dat is dat ding. Ik bedoel eigenlijk wel mooi. Het is een mooie wijk. En Enzo, het is een mooie wijk. Ik kan Enzo een beetje slapen. Weer thuis zijn. En dan komen we daar weer uit op die speeltuin waar we er net kwaad waren. Wel zeer mooi. Mooie natuur. Vond je dit een leuke video? Dan zeker een duim omhoog. Vergeet niet te abonneren. En morgen zijn we er weer. En het wordt nog beter dan vandaag.